Dames en heren, goedemiddag. Het Landstede Sportcentrum was vandaag gevuld met 1200 bezoekers. En dat is niet vreemd voor een wedstrijd hier op deze zondagmiddag. Donar kwam op bezoek bij Landstede Basketbal. Aangeschoven bij de coaches Erik Braal. Hartelijk welkom, gastcoach. En natuurlijk Herman van der Belt, de hoofdcoach van Landstede Basketbal. Vooraf een affiche, want beide teams hadden 5 keer op rij gewonnen. Maar elkaar nog niet getroffen, tot vandaag. Dus een topduel stond geprogrammeerd in het Landstede Sportcentrum. De start van de wedstrijd. Erik, verrast je dat een beetje? Want Landstede liep vrij snel uit naar 23-9. Allereerst wil ik Herman, Zwolle, het team, de organisatie, de hal, heel Zwolle, de stad, feliciteren met de overwinning. Want ik denk dat het volkomen verdiend was. Agressieve vanaf het begin. Ik denk dat wij goed terugkomen in de wedstrijd. Tweede kwart verdedigend ook de zaak geregeld hebben. Maar het derde kwart was absoluut weer voor Zwolle. En daarna was het een wedstrijd die alle kanten op kon gaan. Maar knap afgemaakt en de juiste spelers die op het juiste moment opstaan. Nou, dankjewel. Herman, daar maar even op inhakend. Was dat strategie vanaf het begin af aan agressief spelen, fel spelen? Ook ik wil mensen feliciteren die blij zijn met deze overwinning. Die doet ons goed. We hebben een goede ploeg gespeeld en waarbij je niet goed kunt spelen, want dan heb je echt problemen. Dus ik vond dat we goed starten, maar goed, ook dat is de bedoeling tegen ze. Rebounden hadden we wat problemen. En ik ben helemaal eens met Erik, maar dan op het eind was het spannend en dan kon beide kanten op gaan. Ja, mensen gingen op de banken staan, want jullie kwamen voor in het vierde kwart 70-63. Toen werd het weer 70-70. Uiteindelijk wist je dan toch de overwinning te forceren. Vandaag een belangrijke man bij jou in het veld. Vooraf zei Adriaan van Bergel even tegen mij: dit wordt de wedstrijd tussen Lance Jeter en JT Tiller. Heb je dat vandaag ook zo een beetje ervaren? Ja, dat vind ik wat overdreven. Hè. Dan doe je de rest tekort. We denken wel dat we met Tiller iemand die 2 jaar gespeeld heeft en ons daar ook geholpen heeft, een speler hebben die wat speciaals kan. En die is agressief en die is fel. En als die verdedigend de boel op orde heeft, dan is dat zeker een gevaar voor iedereen. En we ook verdedigen in die laatste acties. Dan bleef hij er goed voor. Dus ik vind dat de hele groep het goed gedaan heeft. En met name in de tijd dat we 7 punten voorkwamen en toch al wat balverliezen kenden, waardoor het weer gelijk kwam, bleef het toch kalm. En dat is toch prima opgelost voor het team. Ja, goed, Erik, je gaf het in een paar zinnen een hele korte samenvatting over deze wedstrijd. Ik wil er nog een laatste vraag aan toevoegen. Waarom kregen jouw mannen vandaag geen vat op Landstede Basketbal? Nou, ik ben er niet mee eens dat we geen vat kregen. We kregen in het begin geen vat op ze. Daarna was het een wedstrijd volgens mij. Hè. Vanaf 23-9 en de eindstand, dan zie je dat wij de rest van de wedstrijd gewonnen hebben. Dus ik denk dat we wel vat krijgen. Alleen, ja, ik denk dat we wat weer niet goed uit de kleedkamer komen. Dat is eigenlijk de eerste keer dit seizoen. Ook in Europese wedstrijden zijn we het derde kwart altijd goed. Nou, nu niet. En daar is alle complimenten voor Zwolle. Een heleboel spelers bij ons die speelden niet zoals ze zouden moeten spelen. En ik denk dat winnen en verliezen vaak in heel kleine dingen zit. En vandaag was dat schotpercentage. Want we hadden een zwak schotpercentage. En dat is altijd 2 kanten op. Dus een verdediging en een aanval die niet functioneert. Of een verdediging die wel functioneert en een aanval die niet functioneert. En vandaag denk ik dat Landstede een uitstekende job heeft gedaan om ons te verdedigen. Ons uit onze sets te halen. Maar dat nog steeds is het een wedstrijd aan het eind. Ondanks dat wij slecht spelen. En denk ik dat de 2 kanten op kan gaan. En ja, ik heb in de time-out. Ik denk dat wij een fout hadden moeten maken. We hadden nog 2 fouten te geven. En we lieten het gebeuren. En dat is een fout van mij. En daar heeft het team verder niks mee te maken. Dus in die zin denk ik ook dat we eigenlijk op een verlenging uit hadden moeten komen als ik wat slimmer was geweest. Oké. Laatste vraag aan jou, Herman. Donar zagen we dit seizoen al een aantal keren winnen met grote cijfers van een aantal teams. Landstede Basketbal, het werd geloof ik ook hier in de lunch gezegd afgelopen week in de Business Club, bemoeit zich wat met het niveau van de tegenstander. Hebben we vandaag Landstede Basketbal tot zover dit seizoen in optima forma gezien? Nou, we zijn 10 weken bezig en als je groep bij elkaar zet, dan kost dat gewoon wat tijd. We spelen om elke wedstrijd te winnen. Hè. We willen elke volgende wedstrijd winnen, maar we willen ook groeien als team. Waardoor we soms voorbij gaan aan het moment. Hè. En natuurlijk win ik liever met 20 dan dat ik win met 5. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we bij het eind van het seizoen goed zijn. En ik vind dat we stappen maken. Goed, dankjewel. Tot zover het einde dus van het duel Landstede Basketbal tegen Donar. Met na 4 gespeelde kwarten op de borden 76-74.
Dank je. Dank je.